Hier zijn we weer bij de gameplay. En we gaan verder met niks. Dit is gewoon een nieuwe aflevering. Omdat ik me verveel, maak ik een video, hè. Wat dat video van Rick Surp gameplay gekeken. En daar komt die vlogske. En dat doen we in Duitsland. Hey, Duitsland, kom op. Duitsland is awesome. Dat is awesome. Helemaal Duitsland gaan. En dan mogen jullie eventjes de buurt kijken. Mooie buurt. Gerechtstraat. Dit is Gerechtstraat. Met kutbeeld. Omdat het niet handig is. Of kilo week. Oh, staat uit. Kut. Zie je, ik heb alles al ingepakt voor de reis naar Duitsland. Ik ga daar ook een paar dagen ook nog slapen, joh. Zou ik een PlayStation meenemen? Dat zou best wel awesome zijn als ik die meeneemde. Nee, dat kan niet. Jammer genoeg kan het niet, Bentrip. Jammer genoeg kan het. Sami, waarom kut? Ik heb dit nog hier liggen. Pieten in bakpapier. Gooi. Nee, nog zichtbaar. Wat moet ik even doen? Gooi. Niet meer zichtbaar. Niet echt in ieder geval. Dus dit is gewoon een kleine update. Een mini. Een soort van mini Samir avontuur. Mini Samir avontuur noemen. En dit is deel 1. Ik ga nog een mini deel in Duitsland maken en een vlogske. Dus is awesome. Dus vergeet niet te liken. En zo. Vergeet. En kijk, nu gaan we verder. Wow, wat ik heb vergeten. Nee. Kut. We gaan fucking hard. Zie je? Zie je me nog goed, want ik weet het niet. Wow. De camera valt uit de handen. En ik ben duizelig. En ik val op de grond. Nee, kut. Dus, vergeet niet te liken. Dit was een mini-update van 3 minuten. Ik heb fucking hard time. Wow. Vergeet niet te liken of dat fucking hard. Wat is dit? Rip Samir. Haida Forage. Tijdens het hard draaien ging hij dood. Is hij overleden. Dus geboren om 1990. Doodgegaan in 2013. Vergeet niet. Altijd abonneren en te liken. En dit zou zijn laatste woord zijn.